In de haven van Haas wordt joet een dwergvinvisk uitbonken troch meewerkers van Naturalis in Leiden. De walvisk speelde dit weekend aan op Texel. Het skelet wordt meegenomen troch Naturalis voor onderzoek. In de centrale as bij Burgum worden 56 lizerslijn voor de Nije Brege. Die wordt 8 meter breed en is dus geschikt voor gruttere skippen die troch het Prinses Margrietkanaal varen. Jonken de Nije Brege, die het 30 miljoen euro kost, wordt ik een aquaduct bouwd. In Kollemeroord worden van Nijwieken al 100 vluchtelingen opvangen. Het COA had de locatie juist te besjoen. Eerst vond het COA Kollemeroord te liet, maar omdat alle verschennings er al binnen, gaat het toch terug. Bisschop de Korte van het bisdom Ljouwert-Greens wil leegstaande tjerkenbroeken voor het ophangen van vluchtelingen. Van Jozef en Maria wie meer dan 2000 dierling geen plak in de herberg van Bethlehem. Nederlanders worden verzwaren matten dat er no wolplak is. Dat zit in het kriesboodschap van de bisschoppen. Vannacht wordt het 6 graden. Het zal regenen en er zit een eerste wind. Morgen bewolking en rein, het wordt dan 11 graden.